Oké, dan moet je die naar schoon dus. Ja, heb je dat hier nodig? Ja, dat heb je nodig. Ah, plastic zakjes, denk ik. Maar dat kan je ook wel meenemen. Plastic tasjes, als die jullie überhaupt nog hebben. Omdat we tegenwoordig allemaal milieuvriendelijk zijn, ja. Dat we geen plastic tasjes meer in de omloop brengen. Maar ik weet niet hoe ze hier met de plasticjes zijn. Nou, gaan we eens even AB Rentals eens even spoelbak. Drooghout voor de duikspul. Ja. En die spul we gewoon thuis hebben natuurlijk. Ja. En dan moet ook een zo hebben. Goed. Ja? Lekker. Ja. We hebben voor de eerste nacht wel goed geslapen, maar dat mag wel naar zo'n mega. Kaya die allemaal, tuurlijk. Ik zie weinig blad, maar wel blazen. Ja. Projectje, gaat wel een week duren. Dan moet al die betondingen daar verpikken, zie je dat? Dan hou ik afgeslagen tegen met duct tape. Hij ziet dan twee.